Nou, omdat het volstrekt duidelijk was dat de wijze waarop de eerste keer het verzoek behandeld is, ja, volkomen onbehoorlijk is geweest. En het parlement op totaal verkeerde gronden dat verzoek toen heeft afgewezen. En uiteindelijk blijkt nu dat de coalitie van toen, ik kan geen ander woord gebruiken, zo onbehoorlijk is geweest om het besluit niet eens aan de PG mede te delen. Dus ja, en ook de publieke opinie, maar ook de aanklacht, de inhoud van de eerste aanklacht, alles bij elkaar opgeteld, was voor mij geen twijfel dat dat er een nieuw verzoek zou komen. Mr. Essert, maar is het wel mogelijk dat er een tweede vordering komt voor hetzelfde feit richting de heer Hoefdraad? Ja, zonder meer. Laat me wel dit zeggen, ik heb het verzoek dat nu gericht is, heb ik niet gelezen. Ik zie dat Staannieuws als een van de meest betrouwbare nieuwsbronnen spreekt van het woord hernieuwde vordering. Dat kan erop duiden dat deze vordering gebaseerd is op nieuwe feiten die bij de oude vordering dus nog niet genoemd waren of aan het licht waren gekomen. Dus als het sprake is van nieuwe feiten, dan is het sowieso eigenlijk een nieuw verzoek. En is er verder geen vuiltje aan de lucht. Maar ook al zou er geen sprake zijn van nieuwe feiten, dan nog ben ik van mening dat de procureur-generaal te alle tijden datzelfde oude verzoek opnieuw kan doen. Omdat, kijk, de afwijzing in eerste instantie, dus het eerste verzoek is door de Nationale Assemblée, met name de coalitie van toen, die hebben gezegd, we geven geen toestemming om te vervolgen. Maar dat betekent niet dat ze amnestie hebben gegeven. En dat betekent ook niet dat dat besluit, wat geen wet is, maar gewoon een besluit is, dat dat besluit de bevoegdheid van het Openbaar Ministerie om te vervolgen definitief heeft doen vervallen. Dus het eerste besluit om geen toestemming te geven om te vervolgen heeft nul rechtsgevolgen. Dus dat zou altijd opnieuw gedaan kunnen worden. Ik zou me ten zeerste verbazen als de uitslag is, we gaan niet vervolgen. Ik denk dat binnen de kortste keren het eigenlijk een hamerstuk is om de vervolging, toestemming te geven tot de vervolging. Juist omdat de assemblee, en ik weet dat zeker, de fout niet opnieuw gaat maken om strafrechtelijk de zaak te gaan beoordelen. Als die procureur-generaal zijn, voorzitter B, ik heb hier een briefje voor u om die Kees Hoefdraad opnieuw te bekijken. Gaat u dat behandelen? Kijk, B is eerste onder de gelijke. Het parlement gaat een besluit daartoe nemen. Is het niet de voorzitter die dat op agenda moet plaatsen? Als die... We gaan inhoudelijk naar de zaak kijken. En op basis daarvan wordt een besluit genomen.